Wie is Schild en Vrienden echt? Normies. Dit is de 25-jarige Dries van Langenhoven. De groep wil dus de tijdelijke vlag die hier hangt naar beneden halen en hun eigen spandoek uitrollen. Je bent hier actie de legalis aan het saboteren. Hij saboteert de actie. We hebben hier een legale actie. Stop ermee, blijf van mij. Ik raak u niet aan, dat is mij niet aan. Nu onze actie is volledig geslaagd, maar alles bereikt wat we hadden bereikt. We moeten niet proberen nog een brug verder te gaan. Nee, het was echt prachtig. De groep krijgt kritiek en verwijten. Ik hoor fascist en racist. Ben jij een racist? Natuurlijk niet, natuurlijk niet. En ik zeg ook, de mensen die mij dat zeggen, het zijn er gelukkig niet zoveel, dat zeg ik ook altijd van, wat heb ik ooit gezegd of gedaan waardoor jij dat denkt? Wie vandaag normaal doet, wie een gewoon gezin, een gezond, traditioneel, klassiek gezin wil stichten, die wordt vandaag bekeken als een freak. Die politieke, correcte gedachtenpolitie, die moeten wij durven doorbreken. Want door dat internet komt het identiteitsdebat, komen die culture wars die over heel de wereld momenteel woeden, komen ook tot bij ons. Dat zijn onderwerpen waar de jeugd wel van wakker ligt. Ja, het mag af en toe ook iets ludieker zijn. Infiltreren bij de vakbond bijvoorbeeld. En ik kan u verzekeren, het gezicht van die vakbondsmilitanten als je een emmer water over hun vuurtje kapt, is goud waard. Schild en Vrienden werkt met de metafoor van een militaire structuur. Wie meer doet voor de groep kan sneller omhoog klimmen. De laagste rang zijn de normies, 73 in totaal. Dan zijn er de recruten, 69. En dan komt de harde kern van Schild en Vrienden, 43 zogenoemde strijders en 4 veteranen. Dries van Langenhoven is de eindbaas. Memes zijn een middel, geen doel op zich. Verlies dat niet uit het oog. In een ander bericht... Het begint met memes en eindigt met een Vlaams rijk van de Noordzee tot Katanga. Katanga is een voormalige provincie van Congo. Van Langenhoven post in de groep een beeld uit de reclame van Colruyt en het woord soumission. Een woord dat gebruikt wordt om te zeggen dat onze samenleving zich volgens hem onderwerpt aan de islam. Daarop zegt iemand uit de zogenoemde strijdersgroep dat hij graag een varkensburger in haar muil wil rammen. In meerdere geheime posts geeft Van Langenhoven aan dat hij de voorkeur geeft aan sterke gespierde mannen als leden van zijn beweging. Wie niet wil sporten om een gezond lichaam te bekomen, heeft niet de idealen van Schild en Vrienden. Ik kan niet begrijpen hoe je dik en rechts kan zijn. In de geheime groepen gaat Schild en Vrienden verder en kleinerende berichten over vrouwen zijn schering en inslag. Populair is de cartoon met een vrouw die zegt dat ze serieus genomen wil worden op de werkvloer en vervolgens genomen wordt op de vergadertafel. Als je als vrouw een moslim ziet die wordt lastiggevallen, beloon dan de dader met seks, want hij is een held. Iemand uit de kring dicht bij Dries zegt... Dikke wijven zijn ranzig. Als je als jonge vrouw overgewicht hebt, plaats je jezelf buiten de samenleving. We eisen als samenleving immers niet veel van vrouwen. Een goede moeder zijn en zichzelf verzorgen, er goed uitzien. Mannen worden terecht hogere standaarden opgelegd. Enkel zo gaan we vooruit. Berichten van de laatste weken tonen een lid dat een steekwapen heeft gemaakt in de vorm van het logo. Van Langenhoven raadt iedereen aan om te gaan met vuurwapens. Dat deed hij regelmatig het voorbije anderhalf jaar. Opnieuw wordt gezegd dat er een rassenoorlog moet uitbreken, weliswaar met een smiley. Een ander lid heeft zijn wapens uitgestald op een vlag van de Vlaamse leeuw en zegt erbij klaar te zijn voor de strijd. When you're barbecuing and the charcoal runs away. Dat heb ik nog nooit gezien. Er komt uit jullie geheime Facebookgroep. Ja, Ferrero Rocher. Dat denk ik ook niet, sorry. Nu, die heb ik denk ik wel eens gezien. Niet in onze groep, denk ik, maar die circuleert al heel lang op het internet. En ja, oké, jij kan gaan zeggen dat dat racistisch is. Ja, echt grappig vind ik het niet. Die mensen lijken mij miserie te hebben, maar ja, dat is een meme. Zo circuleert er heel veel op het internet. Ik heb een vrij goed fotografisch geheugen. Dit komt niet uit de Schild en Vriendengroep. Dries, we hebben inzage gekregen in al die berichten. We hebben 67.000 berichten gelezen. Volgens mij zijn jullie dan bedot. Sorry, dit heb ik nog nooit gezien. Mijn ouders zijn rood, maar ik ben liever dood.
Ik denk dat je echt gewoon in de luren hebt laten liggen, hoor, Tim. Ik geef mij 1 minuut en ik maak zoiets ook. Dat is zelfs niet, je moet er niet voor kunnen photoshoppen. Hè. Gewoon die afbeelding van het internet halen, die tekst erop zetten. En hoe ze dat meestal doen, is dat dan via 4chan posten of zo. En dan kopiëren ze en zeggen ze, kijk een keer wat dat Schild en Vrienden nu gepost heeft. Dat is gewoon belachelijk. Ik heb het allemaal met mijn eigen ogen gezien, dus. Kan. Kan echt niet. Je kan al die afbeeldingen gewoon online vinden, of zelfs gewoon zelf maken. En ik zie dat er iemand blijkbaar gewoon mijn profielfoto van Twitter heeft gepakt, dat erop geplakt heeft en mijn voornaam heeft geplakt en daar dan edgy uitspraken bij doet die niet van mij zijn. Toon het mij dat jij het niet bent. Je kan er echt gewoon zelf maken, hoor. Maar toon mij dat jij het niet bent in de Discord. En die kan ik hier niet open doen, daarvoor heb ik mijn computer nodig. Ja, dat is een mobiele app, dat kan je perfect op je telefoon bekijken. Dus ik vraag nogmaals, waar staat Schild en Vrienden nu voor? Dat heb ik toch al gezegd. Schild en Vrienden wil een positieve mentaliteitswijziging teweegbrengen bij de Vlaamse jeugd tot burgers die ten dienste staan van de Vlaamse identiteit en van de Europese cultuur.